Welcome back, everyone. Welkom terug, That was a iedereen. bit loud. I trust you've had a good break. Ik denk dat u een goede pauze gehad heeft. What we're going to be looking at now is skin. We zullen het nu over de huid gaan hebben. The skin is a very interesting organ. De huid is een interessant orgaan. So let's have a look at what the skin does. Laten we kijken wat er in de huid gebeurt. The skin has many functions. De huid heeft veel functies. And one is that it breathes. Eén is dat het ademt. I was reading about when they filmed for Goldfinger, the James Bond movie. Ik las dat toen ze de film van... They had to paint the model gold at the front and then film her. En ze moesten het model in goud schilderen en haar filmen. Wash that off and then paint gold at the back and film that. En moest dat afwassen en dan omdraaien en haar in goud verven en dan weer filmen. Because if they'd covered her whole body, she would have died. En zo moesten het zo doen, omdat ze anders zou komen te overlijden als ze het hele lichaam zouden schilderen. You see, our skin breathes. Onze huid ademt. When you understand that our skin breathes, it's important to be mindful of what touches it. Als u begrijpt dat je huid ademt, dan is het goed om voorzichtig te zijn met wat je op je huid brengt. It also absorbs. Het absorbeert ook. So be careful whatever you put on your skin, Dus wees voorzichtig wat je op je huid smeert, because it's going to be going into your body. want het komt ook in je lichaam. Your skin also throws off waste. En je huid zorgt ook voor afval. And one of the treatments that we do at Misty Mountain Health Retreat En een van de behandelingen die we in het gezondheidscentrum doen, is a steam sauna that we have down by the creek. is een sauna dicht bij het meertje. So our guests go into the steam sauna and perspire a lot. En onze gasten gaan in de sauna en zweten heel veel. And then they drive into the mountain stream and cool off. En dan springen ze in het meertje en koelen af. And they come back into the steam sauna. En dan komen ze weer terug in de sauna. And they usually do that 3 times. En meestal doen ze dat 3 keer. And diving into the cold equalizes the circulation. En in het koude water springen brengt de circulatie weer in evenwicht. And it allows the body to cope with that high heat. En het zorgt ervoor dat het lichaam de hitte weer aan kan. The skin also helps to balance temperature. En de huid houdt de temperatuur ook in evenwicht. And that's another reason why we perspire. En daarom zweten we. Because when we perspire and the wind or the air touches that water, it cools us. Ja, want als we zweten en de lucht raakt ons aan, dan verkoelt dat. So understanding the functions of the skin Dus als je de functie van de huid begrijpt, helps us to know how to handle the skin. helpt ons om te weten hoe we de huid moeten verzorgen. But there is a condition that many babies are having. Maar er is een conditie waar veel baby's last van hebben. It's called eczema. En dat heet eczeem. And eczema is like a rash that happens over the body. Eczeem is een soort huiduitslag over het lichaam. And always, in case of sickness, number 1, the cause should be ascertained. En nummer 1, als je ziek bent, dan moet er gezocht worden naar de oorzaak. And there's a book, I think they have it out there, it's called The Ministry of Healing. En er is een boek, ik denk dat het daar op tafel staat, dat is De Weg tot Gezondheid. And this formula that I'm about to tell you is found on page 127. En deze oorzaak, waar ik het zo over zal hebben, staat op pagina 127 in het Engels en het is in het Nederlands pagina 97. The Ministry of Healing is one of the first health books that I read. De Weg tot Gezondheid is een van de eerste gezondheidsboeken die ik gelezen heb. And the formula that I'm about to show you is found on that page. En de formule staat op die pagina. The author says, in case of sickness, the cause should be ascertained. De auteur schrijft, in het geval van ziekte moet de oorzaak achterhaald worden.
Because if you don't find the cause, you will not find the cure. Want als je de oorzaak niet vindt, dan vind je ook niet de genezing. And so what would be the cause of a baby having eczema? Dus wat kan ten grondslag liggen aan het hebben van eczeem bij de baby? Now, do you remember what I told you we do at our health retreat? Weet u nog wat wij in ons gezondheidscentrum doen? We investigate. Wij onderzoeken. And we also educate. En wij onderwijzen ook. And the third one is we rejuvenate. En we verjongen. And remember the other system? It medicates, radiates and operates. En weet u nog het andere systeem? Dat medicaliseert, het bestraalt en het opereert. Big difference. Heel groot verschil. What we do is we work with the healing powers of the body. Wat wij doen is wij werken samen met de geneeskracht die in het lichaam zit. And unfortunately, medicine as we know it today, it seems to bypass that and just come in and do. De medische wereld tegenwoordig die gaat daar aan voorbij. You see, drugs are like robots. Medicijnen zijn als robotten. They just come in and say, I must do, whether you need it or not. Die komen naar binnen en ze zeggen, ze doen maar of je het nou nodig hebt of niet. Whereas herbs, the Bible says in Psalm 104 verse 14, in Psalm 104 vers 14 staat that God gave herbs for the service of man. Dat God de kruiden gegeven heeft ten dienste van de mens. So they work with the needs of the body. That makes the most sense to me. Dus die werken samen met de behoeften van het lichaam. En dat is logisch. How do you determine the cause of eczema? Hoe bepaal je de oorzaak van eczeem? Well, we've got to investigate. Dus we moeten dat onderzoeken. And so when a mother comes to me with a baby with eczema, dus als een moeder komt met een kind met eczeem, my first question is, when did this begin? Mijn eerste vraag is, wanneer is het begonnen? And with some babies, it begins at 2.5 months. En met sommige baby's begint het al met 2,5 maand. Does anyone know what happens to a baby at 2.5 months? Weet iemand wat er gebeurt met een baby als hij 2,5 maand oud is? They're given the shot. Dan krijgen ze een prik. Now the mother knows that her baby was perfectly normal until the baby had the shot. Ja, de moeder die weet dat het kind perfect normaal was totdat het kind het prikje kreeg. And if she says to the nurse, she was perfectly fine till she had the shot. En als dat tegen de verpleegkundige gezegd wordt van er was niks aan de hand totdat ze het prikje kreeg. Have you noticed what the nurse says? Weet u wat de verpleegkundige zegt? Oh, it's got nothing to do with it. Dat heeft er niks mee te maken. And that's why I am the master of my destiny. En daarom, ik bepaal mijn bestemming. I'm the one that chooses what goes into my body and what does not. Ik ben degene die keuze maakt wat in mijn lichaam komt en wat niet. And I am the master of my baby's destiny. En ik ben ook de meester van de bestemming van mijn kind. Parents, don't let anyone take away your right, your God-given right to choose what happens to your baby. Laat jouw keuzevrijheid niet weggehaald worden doordat anderen bepalen wat er met je kind gebeurt. And so that often is a cause. Dat is vaak een reden. And you can't do anything about that. It has happened. Je kan daar niks tegen doen. Het is gebeurd. And every parent that vaccinates their baby does it because they believe it's the best. En elke ouder die zijn kind laat vaccineren, gelooft ook dat hij het beste voor het kind voor heeft en dat het beste is voor het kind. But it is tragic that many's eyes are not opened until the baby is damaged. Maar het is verdrietig dat de ogen van de meesten niet opengaan totdat er schade is. And so if a parent says to me, should I give my baby the shot? Als ouders mij vragen van, zou ik dan een prikje moeten geven aan mijn kind? I say to them, I'm not going to tell you what to do. Dan zeg ik van, ik bepaal niet wat jij moet doen. But if I were you, I would investigate. Maar als ik jou was, dan zou ik dat onderzoeken. Just go to the pharmacist and say, can I have a printout of what's in that vaccine? Ja, ga naar de apotheker en vraag om een lijstje wat er in het
prikje zit. And when you read about the formaldehydes and the aluminiums that are in the vaccine, I don't think you'll want to put that into your baby. En als je leest van formaldehyde en aluminium wat in zo'n vaccinatie zit, dan denk ik niet dat je dat aan je kind wil geven. So again, many are sick through ignorance. Heel veel mensen zijn ziek door onwetendheid. And so what can you do now that the baby has this eczema? En nu wat kan je hier tegen doen? Het kind heeft eczeem. And if a mother goes to the doctor will advise a cortisone cream. En als de moeder naar de arts gaat, dan zal de arts een cortisolcrème adviseren. Now this cortisone cream can be very damaging on the developing babies. En dit kan schadelijk zijn voor baby's die in ontwikkeling zijn. You see, our body makes its own natural cortisone in our adrenal glands. Ons lichaam maakt zelf natuurlijk cortisol aan in onze bijnieren. And so when cortisone is given to a baby, as its adrenal glands are developing, it can be quite damaging. Als cortisol gegeven wordt aan een kind terwijl die bijnieren nog in ontwikkeling zijn, kan dat schadelijk zijn. And so if the mother contacts me and say, what can I do with my baby? Als de moeder naar mij komt en vraagt, wat kan ik doen? Eczema is mostly due to an allergy. Eczeem komt vaak door een allergeen. Now that allergy could be chemicals. En dat kan chemisch zijn. Which we see in the childhood vaccinations. Dat zien we in de kindervaccinaties. It could be due to exposure to mold. Het kan ook zijn aan blootstelling aan schimmel. And it could be allergy to certain foods. En het kan ook een allergische reactie zijn voor bepaalde voedingsmiddelen. And the most common allergen foods are dairy. En de meeste voedingsstoffen die een allergische reactie geven zijn zuivel. So if the baby's having cow's milk, it's important to change the milk. Dus als een kind koemelk gebruikt, dan is het belangrijk om van melk te veranderen. So the milk that is the closest to human milk is goat milk. De melk die het meest op moedermelk lijkt, is geitenmelk. Now if the baby still has an allergy to even the goat's milk, als het kind allergisch reageert zelfs op geitenmelk, then organic soy formula could be dan kan er biologische sojamelk gegeven worden. And I'm told that in some health food shops there are some plant baby formulas now. En ik heb begrepen dat in bepaalde natuurwinkels daar ook plantaardige kindermelkpoeders te krijgen zijn. But I have met two mothers that raise their babies on carrot, celery and apple juice. Ik heb 2 moeders gezien die hun kind op lieten groeien op wortelsap en appelsap, een mengsel van wortel, appel en selderijsap. It's called the vegetarian's milk because you could just about subsist on that. Het wordt de vegetarische melk genoemd. And so there are a few options if baby can't have those other milks. Er zijn dus bepaalde andere mogelijkheden als een kind niks anders kan verdragen. Now, because of the change in the structure of the wheat with the hybridization of it. Door de kruising van de tarwe. And of course, babies aren't eating wheat. En natuurlijk, baby's eten geen tarwe. But if the mother's breastfeeding, then the mother must stop these foods. Maar als de moeder borstvoeding geeft, dan is het verstandig om ook met deze voedingsmiddelen te stoppen. And because of the high lectin content of oats, they are best stopped. En ook omdat haver veel lectines bevat, is het verstandig om daarmee te stoppen. And because peanuts are commonly contaminated with mold, they should be stopped. En omdat pinda's vaak besmet zijn met schimmel, dan is het ook verstandig daarmee te stoppen. And because of the high acidity of refined sugar, it will just feed any problem. En door het hoge zuurgraadgehalte van kristalsuiker is het ook goed om daarmee te stoppen. And so I advise the mother to investigate whether there's any exposure to chemicals or molds. Dus ik adviseer de moeder om te onderzoeken of er dus blootstelling is geweest aan chemische stoffen of dat er schimmel is.
And if the mother's breastfeeding, then these foods should stop. En als de moeder borstvoeding geeft, dan is het verstandig om te stoppen met deze voedingsmiddelen. But I also warn the mother that it can take 2 months once she stops these foods to see a result in the baby. Maar ik waarschuw ook dat het misschien pas na 2 maanden duidelijk is dat er verbetering is. And one mother, she emailed me after 1 month. She said the rash is still there. Ja, na een maand kreeg ik bericht van een ouder en die zei van de huiduitslag is er nog steeds. Her baby was 9 months old. Haar kind was 9 maanden oud. I said, soon, 1 more month. Ik zei van, hou vol, nog 1 maand. Remember that 4-letter word? Time. Sometimes it takes time. Ja, dat 4-letterige woord, tijd. Soms heeft het wat tijd nodig. So after 2 months, she emailed me. En na 2 maanden kreeg ik een e-mail van haar. With a photo of her baby, no eczema. Met een foto van haar baby met een gezonde huid. So even if the eczema had begun because of a reaction to the childhood shot. Dus ook al dat de oorzaak misschien gekomen is door een prikje. And if the eczema had begun because of exposure to mold. Of dat eczeem gekomen is door schimmel. Still the way to conquer it is eliminating these foods. Om dat tegen te gaan is hetzelfde door deze voedingsmiddelen te stoppen. And if the mother says, but I don't want to stop those foods. Maar als de moeder geen zin heeft om daarmee te stoppen. And my response is, well, you may need to wean your baby onto the goat's milk. Dan moet je misschien op geitenmelk overgaan. And it's not forever. En het is niet voor altijd. It's just until the situation is conquered. Het is totdat je de situatie overwonnen hebt. And what I also find, there can be a genetic component. Ik vind vaak ook dat er een genetisch component is. But even if there is a genetic component, maar zelfs dan, then still these foods must be stopped. Dan moeten deze voedingsmiddelen ook worden gestopt. Because remember, genetics loads the gun, but it is lifestyle that pulls the trigger. Want u weet nog, de genen die laden het pistool, maar de leefstijl die haalt de trekker over. The formula is, number 1, ascertain the cause and unhealthful conditions changed. Dus het is zaak om de oorzaak te achterhalen en ongezonde omstandigheden te veranderen. So let me go through some of the unhealthful conditions. Laten we kijken naar de ongezonde omstandigheden. We had a man attend our program from Saudi Arabia. We hadden iemand uit Saudi-Arabië die ons programma die meedeed aan ons programma. And he was 40 years of age and was covered in what, well, the adult eczema is called usually psoriasis. Ja, oké. Hij was 40 jaar oud en hij had last van psoriasis. De volwassen uiting van eczeem kan psoriasis zijn. And he told me that he'd had eczema as a child. En hij zei dat hij eczeem had als kind. And so he was putting cortisone cream on his skin. Dus hij smeerde cortisolzalf op zijn huid. He said it would take it away. En het ging beter met die zalf. But he said 2 weeks later it would come back worse. En na 2 weken kwam het weer op. See, drugs never cure disease. Geneesmiddelen genezen nooit. In a crisis, a drug may save a life. In een crisis dan kan het behulpzaam zijn, kan het levensreddend zijn. But no drug can cure. Maar medicijnen genezen niet. And no herb can cure. En kruiden genezen ook niet. And no food can cure. En eten, voeding geneest ook niet. There's only one thing and one thing alone that can cure. Er is maar 1 ding wat genezing brengt. And that's the human body. En dat is het lichaam, menselijk lichaam. When it is given the right conditions. Als het de juiste omstandigheden krijgt. And so it was interesting
hearing this man's story from Saudi Arabia. Het was interessant om het verhaal van deze man uit Saudi-Arabië te horen. He'd been on the vicious cycle of this cortisone cream. Ja, hij zat dus in die vicieuze cirkel van het gebruik van die cortisolzalf. And he said he was Googling one day, trying to find some answers for his psoriasis. En hij ging googlen om antwoord te vinden op zijn vragen om iets tegen de psoriasis te doen. And he found a site, it was called cortisone-induced eczema. En hij vond dat cortisol eczeem teweeg kan brengen. So the very drug that he was using for relief was actually now causing Dus it. hetzelfde medicijn wat hij gebruikte om verlichting te krijgen, zorgde voor het probleem. And this site was resided over by a German doctor. En deze website werd beheerst door een Duitse arts. Who basically said the bottom line is you just got to stop. Ja, dus het kwam erop neer dat hij moest stoppen. He said you'll go through living hell for a few months, just live in baths, whatever it takes, but your body's got to realize the cream's not happening anymore. Ja, je moet je realiseren dat die zalf niet helpt. And he said I went through 3 months of pretty bad stuff. En hij zei dan 3 maanden lang heb ik het heel zwaar gehad. He said I'm about 60% better. Ik ben nu 60% verbeterd. So by the time he came to us, he was certainly improved. En toen hij dus naar ons kwam, ging het wel wat beter met hem. But the back of his neck was like crocodile skin. It was all lumpy. Maar het achterhoofd was net krokodillenhuid. He had little patches of psoriasis up and down his arms and legs. Op zijn armen en benen waren er echt psoriasisplekken. But he said to me, I'm 60% better. Maar hij zei, ik ben voor 60% beter geworden. Now in Saudi Arabia, In Saudi-Arabië, he worked on the big mining rigs out to sea. hij werkte op zee. Yeah, out to sea. And so what they did was they had these huge big housing estates for the people that worked on the rigs. En ze hadden dus deze huizen voor mensen dus die daar op zee werkten. And in Saudi Arabia, it's very, very hot. Het is daar heel heet. And every house had air conditioning. En elk huis heeft een airco. And his wife told me that their neighbour went in the roof and the roof was all mouldy. En zijn vrouw die zei van, de buurman die ging het dak op en het dak zat vol schimmel. So moisture from the air conditioning and the hot sun. Ja, de vochtigheid van de airco en de hete zon. So can you see that there was a mold factor there too? Ziet u, er was dus sprake van schimmel. There was a genetic factor. Het was een genetische component. He'd been vaccinated as a child. Hij was gevaccineerd als kind. And you'll find in every case different things come together. En in elk geval zie je dat bepaalde dingen samenkomen. So he did our 2 weeks of program. En hij was daar bij ons en voor 2 weken deed hij mee aan het programma. He learnt about the dangers of these foods when you have inflammation. Hij leerde van het gevaar van deze voedingsmiddelen. And if you remember from our last class, these are all on the acid side. En we hebben het gezien dat deze voedingsmiddelen allemaal zuurvormend zijn. Which increases inflammation. Dus die de bijdrage hebben aan ontsteking. Our guests do 2 days of juices every week. Onze gasten die doen 2 dagen sapvasten elke week. And the steam saunas every afternoon. En elke middag een sauna. Where a lot of waste is thrown out via Waar the heel skin. veel afval kwijtgeraakt wordt. In fact, 70% of body's waste can come out via the skin. 70% van alle afval komt eigenlijk door de huid naar buiten. Especially when you're having the steam saunas. Vooral als je een sauna neemt. At the end of 2 weeks, his skin was much the same. Aan het eind van de 2 weken zag zijn huid er ongeveer hetzelfde uit. He said to me, I have to tell you, I'm disappointed. En hij zei van, ik ben eigenlijk erg teleurgesteld.
He said, I've just been here for 2 weeks and my skin is no better. Ik ben hier 2 weken geweest en mijn huid ziet er niet beter uit. Now, do you remember the 4-letter word? Weet u nog het 4-letterige woord? Time. Tijd. This guy's had this problem for 40 years. Deze meneer had het probleem al 40 jaar. I smiled. I said, I appreciate your concerns. En ik glimlachte en ik zei van ja, ik begrijp uw zorgen. But I said, it can take 2 months for these to be out of your body. Maar het kan wel 2 maanden duren voordat de werking van deze allergenen uit je lichaam zijn. So you can eat a slice of bread, it'll be out of your body in 24 hours. Als je een sneetje brood eet, is het na 24 uur verdwenen uit je lichaam. But the effect can remain for sometimes 2 months. Maar het effect kan wel 2 maanden lang duren. So there's a time factor. Er is dus een tijdsfactor. And the Bible says in Galatians 6 verse 7, no 6 verse 9. In Galaten 6 vers 9. It says, let us not be weary in well-doing. Laten we niet moede worden het goede te doen. For in due season we will reap if we faint not. Want in de juiste tijd zullen we oogsten als we niet opgeven. So it's Old English. It basically means keep doing what you're doing. Dus het komt erop neer, hou vol. Give it time. Geef het tijd. As a baby grows, that's how we heal, little by Zoals little. een kind groeit, zo genezen wij. Exactly 6 weeks later, this man emailed me. 6 weken later kreeg ik een e-mail van deze meneer. So can you see the time? He's been with us for 2 weeks, and now 6 weeks later, there's your 2 months. Hij was 2 weken bij ons, 6 weken later, samen 8 weken later. He said, my skin is totally clear. Mijn huid is helemaal schoon. No spots. Geen plekken meer. Back of the neck, clear. De nek, mooie huid. He came back exactly a year later. Hij kwam een jaar later terug. And his skin was like mine. En zijn huid was gewoon als de mijne. 40 years he struggled with this. 40 jaar heeft hij hiermee geworsteld. He was so excited. Hij was zo blij. He said, I'm just here to have a holiday. Ik ben hier op vakantie. He said, I'm just here to have a holiday and I just wanted to show you my skin. Ja, en ik wilde even laten zien hoe ik er nu uitzie. He said, no one ever told me about these Hij foods. zegt, niemand heeft me het ooit verteld over dit soort dingen. Well, you look at the advertising around all these foods. En als wij kijken naar de reclame over deze producten. And what are they interested in? Not your health, but your back pocket. Ze zijn niet geïnteresseerd in je gezondheid, maar wel in je portemonnee. But we've got better things to talk about than that. Maar we hebben toch betere dingen te vertellen. And he said to me, my specialist told me I would never be free of this. Mijn specialist heeft mij gezegd dat ik daar mijn leven lang aan gebonden ben. He said, my specialist children have eczema. En de kinderen van mijn specialist hebben eczeem. Because remember what doctors are trained in. U weet waar artsen in opgeleid worden. Medicate, radiate, operate. Ja, in medicatie geven, bestraling en operaties. And what do we specialize in? En waar zijn wij in gespecialiseerd? Investigate, educate and In rejuvenate. onderzoeken, in onderwijs en in verjonging. So unhealthful conditions must be changed. Ongezonde toestanden moeten veranderd worden. Number 3, wrong habits corrected. En het derde is, verkeerde gewoontes moeten veranderd worden. So how do we determine what are the wrong habits? Hoe bepalen we wat verkeerde gewoontes zijn? So we're going to slip back for a moment to our last lecture, We gaan even terug naar waar we het over gehad hebben. where we looked at the basic laws. Waar we keken naar de basiswetten. A friend of mine told me that when her little 10-year-old girl had eczema, Een vriend van mij of een vriendin van mij die zei toen mijn kind eczeem had. she said they went to the beach for a 1-week holiday. Ik ben naar het strand gegaan een week lang op vakantie. She had lots of sunshine on her skin. Ze had veel zonlicht op haar huid.
And she dived in the sea every day. En ze ging elke dag in zee zwemmen. And her eczema would clear up. En de eczeem verdween. So sunshine is the doctor in the sky. Dus zonlicht is de arts in de lucht. But I think in Holland you don't get much in the winter, is that Ik denk right? dat in Nederland er niet veel zonlicht is in de winter. You're not getting much You're this right. week. Niet veel, nee. I saw a little bit today. Ik heb een beetje zonlicht gezien vandaag. When you see it, you've almost got to run out and stand in Ja, it. als je dat ziet, dan moet je haast naar buiten rennen om om ervan te profiteren. Get as much sun as possible on your skin. Ja, zorg dat je zoveel mogelijk zonlicht krijgt op je huid. You don't need a huge amount, Je hebt niet veel nodig. but we do need a little bit. And did you know that your body stores vitamin D quite well? En weet u dat vitamine D ook opgeslagen wordt in het lichaam? So please access it well in the summer. Dus zorg dat je in de zomer genoeg voorraad opdoet. In the 1890s, In de 1890, 80% of children living in North London had rickets. 80% van de kinderen die in Londen woonden hadden last van rachitis. And it wasn't till the 1920s medicine finally acknowledged it was a vitamin D deficiency. En pas in 1920 werd er dus bevestigd dat het een vitamine D tekort was. You see, vitamin D is essential for the assimilation and the absorption of calcium. Vitamine D is belangrijk voor de verwerking en de opname van kalk. So the children's bones weren't developing because they were playing in streets with high-rise buildings, not getting sun. Ja, dus de kinderen die speelden daar in de stad bij de hoge gebouwen kregen niet genoeg zon. And so nurses began to give classes to mothers to show them how to put their children in the sun. Dus de verpleegkundigen die onderwezen de moeders hoe ze hun kinderen in de zon konden plaatsen. Do they still have those classes? Hebben ze deze lessen nog steeds? In Australia, every school has shade over the playground to stop the children getting in the sun. Oh, in Australië heeft elke school een soort scherm over het speelplein om te voorkomen dat de kinderen te veel zon krijgen. And that's why moderation is one of the laws of health. Dus daarom, met mate is één van de gezondheidswetten. You can overdo the sun and you can underdo the Je sun. kan het ook overdrijven, maar je kan er ook een tekort aan But for all skin krijgen. diseases, expose them to the sun Maar every voor alle day. huidziekten, stel ze bloot aan de zon, aan het zonlicht. Also check that the person's drinking adequate water. Dus kijk even of de persoon genoeg water drinkt. Is it's in the early hours of the night where our body rejuvenates. Het is in de eerste uren van de nacht dat ons lichaam zich verjongt. The body cannot heal properly unless it's getting those hours every night. Het lichaam kan niet goed genezen tenzij het de uren krijgt die het nodig heeft. Stress and anxiety compound every disease. Stress en angst hebben een bijdrage aan elke ziekte. I know my son-in-law, he used to get eczema. Mijn schoonzoon die kreeg vroeger eczeem. And whenever he was stressed out, it was far worse. En als hij dus gestrest was, dan vlamde het weer op. There are some things that must stop if you want your body to heal. Bepaalde dingen moet je stoppen als je genezing wilt. Please inhale and exhale through your nose so your cells get more oxygen. Adem in en uit door je neus, zodat je cellen meer zuurstof krijgen. And I'm going to show you some alternatives to those common allergens. En ik zal u wat alternatieven geven in plaats van de allergenen. Exercise every day increases blood supply to the skin. Beweging elke dag stimuleert bloedtoevoer naar je huid. And when the blood supply is increased to the skin, En als je bloedtoevoer verhoogd is naar de huid, it increases healing in the skin. dan bevordert het ook de genezing. And so that's how we can determine what habits have to be changed. En dat is wat we dus kunnen bepalen als wij veranderen. So in case of sickness, the cause should be ascertained, unhealthful conditions changed.
In ziekte moet de oorzaak worden gezocht, ongezonde omstandigheden veranderd. Wrong habits corrected. Verkeerde gewoontes moeten ook gecorrigeerd worden. Then nature is to be assisted in her efforts to expel impurities and re-establish right conditions back in the system. Daarna moet de natuur geholpen worden om zich te kunnen genezen en een goede toestand krijgen. So how do we assist? Hoe helpen we het lichaam? How do we assist in the healing of the skin? Hoe doen we dat? Whatever you put on the skin, it's not going to heal the skin problem. Wat je ook op de huid smeert, het zal het huidprobleem niet verhelpen. It may bring a little relief, Kan een beetje verlichting geven, but it's from the inside. maar het komt van binnenuit. And so if the person has a skin problem because of exposure to mold, Als een persoon een huidprobleem heeft door schimmel in aanraking. so yesterday we looked at how to eliminate the fungus or the mold out of the body. We hebben gisteren gekeken naar schimmelinfectie. And just to refresh your memories, it's starving the fungus. En om even te herhalen, we laten de schimmel versterven. It's killing the fungus. Het is de schimmel doden. And it's alkalizing the tissues. En ook het weefsel basis maken. And in our last lecture, we looked at how you can do that. En in zijn laatste lezing hebben we gezien hoe je dat kan doen. And yesterday we also looked at herbs that will help to kill fungus. En gisteren hebben we het ook gehad over kruiden die de schimmel doden. And so low sweet and no yeast diet. En we hebben gekeken naar een laag suiker dieet en geen gist in het dieet. And so the alternatives to these foods. Een alternatief voor deze voedingsmiddelen. So it's very easy today. You can buy almond milk. You can buy Tegenwoordig is het heel makkelijk. Je kan amandelmelk kopen. You can buy organic soy milk, coconut milk. Biologisch sojamelk, kokosmelk krijgen. So with the alternative to wheat, you can have the spelt. In plaats van tarwe kan je spelt kopen. And the alternative to oats can be a millet porridge. En in plaats van haverpap kan je gierstepap gebruiken. Or it could be a buckwheat or rice. Of boekweit of rijst. An alternative to peanuts, there are so many nuts. En een alternatief voor pindakaas, er zijn zoveel noten. So it can be almond or macadamia or cashew butters. Amandelpasta, cashewpasta, macadamia pasta. And with refined sugar, there's maple syrups, honeys. En in plaats van witte kristalsuiker is er ahornsiroop, honing. But if someone is conquering a mold presence, Maar als iemand de schimmel wil bestrijden, the honey and the maple syrup really need to stop initially. dan moeten we eerst de honing en de ahornsiroop daarmee stoppen. In het begin. So another way in assisting the skin. En een andere manier om de huid verzorgen. What can you do for itch? Is wat kan je tegen de jeuk doen? The best anti-itch is ice. Het beste wat je kan doen tegen jeuk is ijs gebruiken. So the way to do this is 7 seconds on, 7 seconds off, and you keep doing this until the whole area is numb. Ja, de manier waarop je dit kan doen is 7 seconden op, de ijs ophouden, 7 seconden eraf. En dat doe je totdat de huid verdoofd is. Now I think everyone knows what happens when you scratch an itch. En ik denk dat iedereen wel weet wat er gebeurt als je krabt. It feels good while you scratch. En het voelt zo fijn als je even krabt, als je jeuk hebt. But when you finish scratching, maar als je klaar bent met krabben, the itch comes back worse, or maybe you've scratched it so badly it's just painful.
Ja, dan komt de jeuk erger terug. Of misschien heb je wel zo hard gekrabt dat het pijnlijk is. And maybe you've scratched so much it's starting to bleed. En misschien heb je wel zo erg gekrabt dat het begint te bloeden. Now you've opened up your protection to your tissues, which is your skin. En nu heb je dus eigenlijk de bescherming van jouw weefsel opengekrabt. And now the body sends the defense force, which is your white blood cells. En het leger wordt aangestuurd, dat zijn je witte bloedcellen. And it can get inflamed and pussy. Kan ontstoken raken, pusserig. And the worst thing you can do is take antibiotics. En het ergste wat je kan doen is antibiotica gebruiken. What we're going to do is prevent it. En wat we het beste kunnen doen is het voorkomen. So if there's ever itch, ice. And the best way is to get a face cloth, a little cloth, and just put a little block of ice in it. Dus als je jeuk hebt, gebruik ijs en het makkelijkste is om het in een washandje te doen. And remember, 7 seconds on, off, on, 7 off. seconden erop, 7 seconden eraf. It might take a few minutes, but the whole area will go numb. Het kan misschien enkele minuten duren, maar het hele gebied zal verdoofd raken. And what usually causes itch is inflammation. En de oorzaak van de jeuk is vaak ontsteking. So what the ice does is it relieves the itch and reduces the inflammation. Ja, wat ijs doet is dat het de jeuk vermindert en ook de ontsteking vermindert. And often there can be relief for several hours. En vaak kan je verlichting ervaren voor enkele uren. Now remember earlier we looked at another formula yesterday. Gisteren hebben we ook naar een ander middel gekeken. We also looked at it earlier in our last class. We're looking at history. We kijken naar de geschiedenis. We're looking at symptoms. We kijken naar de symptomen. And the symptom, of course, is itch. En het symptoom in dit geval is jeuk. And then you try the ice and you observe your body's response. En dan doe je er ijs op en dan kijk je hoe het lichaam reageert. And you will find that the ice stops the itch. En u zult ondervinden dat de jeuk verdwijnt door het ijs. Yes, it reduces the inflammation. De ontsteking wordt verminderd. And it brings incredible relief. En het brengt een grote verlichting. So ideally, never scratch. Dus idealiter, krab niet. And the way that you can stop scratching is to ice it. En om het te krabben te stoppen is om het met ijs te wrijven. I'm sure that every home has a freezer. Ik denk dat iedereen wel een vriezer heeft. And every freezer should have ice. En elke vriezer moet ijs hebben. Ice is often underestimated. It's such a powerful thing. IJs wordt vaak onderschat. Het is heel krachtig. So remember the ice. Dus denk aan ijs. And if it is a baby En als het een baby is, or a little one, of een klein kind, you can make it into a game. dan maak je er een spelletje van. And remember, on, off, on, off. Try it on yourself. If you keep it on, it gets very painful. Als je het langer aanhoudt, dan wordt het pijnlijk. So you're just going on, off until you get the numbing stage. Ja, dus je gaat op en neer aan en eraf totdat je een verdoofd gevoel hebt. And with a baby, until the eczema has gone, you often would have to just cover them so that they can't get to the itches. Ja, en met een baby, als het kind eczeem heeft, dan moet je dat bedekken, zodat het ook niet zich kan krabben. Now remember, we're assisting. We looked at our formula, ascertain the cause, unhealthful conditions changed, wrong habits corrected, and now we're assisting. Ja, en we hebben dus al de 3 punten gehad en nu helpen we het lichaam. So you can try a few things. One is aloe vera. En je kan nog een ander middel gebruiken, dat is aloe vera. Now the beauty of aloe vera is it contains a growth stimulant. En het mooie van aloe vera is dat het een groeistimulerend middel bevat. And the growth stimulant means it stimulates rapid healing. En dat betekent ook dat het dus snelle genezing bevordert. And there's a simple experiment that you can do. Je kan een klein onderzoekje doen. Every home should have an aloe vera plant.
Elk huis moet een aloe vera plantje hebben. Now, I know that you can't grow aloe vera outside here in Holland in the winter, Ik weet can dat u you? in de winter aloe vera niet buiten groeit. But they'll grow very happy in your kitchen. Maar in je keuken kan het wel. Now, if you have an aloe vera plant, and I hope you do, En als u een plantje hebt, en ik hoop dat u er een heeft, just cut an inch off an aloe vera plant, a leaf. en snijd er ongeveer 2 centimeter vanaf. And you time it, and you will find within 1 hour a skin has grown over where you cut it. En u zult zien dat waar op de plek, op de snijvlak, is er al binnen een uur een laagje, een soort huidje gemaakt. That's because it contains a growth stimulant. Dat komt omdat het heel veel groei-stimulerende stoffen bevat. And the best way to apply it to the skin De beste manier om het aan je huid te brengen is to cut the leaf in half so you've got two parts. ja, is om het stukje in doormidden te snijden. And of course, you cut all the little barbs off Je haalt even de prikkels weg and you just wipe that over the skin. en je wrijft het over de huid. And what you'll find is that it'll stay wet for probably about 10 minutes, then it'll dry. U zal ondervinden dat het ongeveer 10 minuten op de huid blijft en daarna indroogt. And it'll leave a natural skin on the skin. Er komt een natuurlijk laagje op de huid. Now, if that irritates, don't do that again. En als je daar irritatie van krijgt, dan stop je ermee. Herhaal het niet. Remember what you're looking for. U weet wat ze naar op zoek zijn. You're looking for response. We kijken naar de reactie van het lichaam. And an important part of response is to listen to what the body says. En een belangrijk deel is om te luisteren naar wat het lichaam vertelt. You can try castor oil. Je kunt ook castorolie gebruiken of ricinusolie. Castor oil is very sticky oil, but you'll find in about 10 minutes it'll soak through. Het is een vrij dikke plakkerige olie, maar na 10 minuten dringt het de huid in. And you can try coconut En u oil. kunt ook kokosolie gebruiken. And coconut oil is a little sticky, but it'll soak in a lot quicker. Ja, kokosolie is ook een beetje plakkerig, maar het dringt sneller de huid in. If it works, do it. If it doesn't work, don't do it. En als het werkt, dan doe je dat. En als het niet werkt, dan stop je ermee. Now, because you're dealing with skin, En omdat je te maken hebt met huid, you must be very careful on what touches the skin because it absorbs. ja, moet je goed kijken wat je op de huid smeert, omdat het absorbeert. And so everything that is washed must be washed in a biodegradable laundry detergent. Alles wat je wast moet in een goed wasmiddel zijn. What we had a guest and he said, I just wash everything in sodium bicarbonate. En een gast die vertelde dat hij alles waste in natriumbicarbonaat, soda. He had orange curly hair and a big orange beard. Hij had oranje krulhaar en een grote baard. He said, I wash my hair, my beard, my body in sodium bicarbonate. Alles was ik met soda. He said, I wash my clothes in sodium bicarbonate. En ook mijn kleren was ik daarmee. He said, I scrub my bathroom in sodium bicarbonate. En mijn badkamer maak ik schoon daarmee. Now that's cheap, isn't it? En dat is goedkoop. And some ladies say, but I like a nice scent. En sommige dames die zeiden van ja, maar ik wil een lekkere geur hebben. Well, you can add a little bit of lavender essential oil, or you can add a little bit of eucalyptus essential oil. Nou, je kan er wat lavendel of eucalyptus essentiële olie aan toevoegen. And that will certainly give a nice scent without putting chemicals in. En dat geeft een lekkere geur zonder de chemische stoffen. So listen to the body and your body will respond. It'll tell you what to do. Luister naar het lichaam en het lichaam zal vertellen wat je moet doen. What about if someone has an allergy to pollen? En wat doe je als iemand een
hooikoorts heeft. What if someone has a cat allergy, dog allergy, horse allergy? Of allergie tegen katten, paarden, honden. We have found that when these foods are stopped, En we hebben ondervonden dat als je met deze voedingsmiddelen stopt, the allergies go. is de allergie ook weg. So do you remember what Antoine Beauchamp said? We looked at him yesterday. We hebben gisteren gehad over Antoine Beauchamp. Weet u nog wat hij zei? He said, disease is born in us and of us. En ziekte komt vanuit ons. The body's designed to heal itself. En het lichaam is gemaakt om zichzelf te kunnen genezen. And it'll do it if you give it the right conditions. En dat zal ook gebeuren als het de juiste omstandigheden krijgt. And this is why, again, I believe that everyone should be their own doctors. En daarom geloof ik dat iedereen zijn eigen dokter moet zijn. And I have also found that when you ask God for help, En ik heb ook ondervonden dat als je God vraagt om hulp, He'll often impress in your mind the way you should go. dan geeft hij jou in gedachten wat je moet doen. That's why Psalm 146 says, happy is he that has the God of Jacob as his help. En daarom staat er in Psalm 146, gelukkig is hij die de God van Jacob tot zijn hulp heeft. You see, he is the greatest physician the world has ever known. Hij is de grote heelmeester, de grootste heelmeester die de wereld ooit gekend heeft. Everything we need for healing is in us. Alles wat wij nodig hebben om te genezen zit in ons. We just need to listen to what our body's telling us. We moeten alleen maar luisteren naar wat het lichaam ons te vertellen heeft. And the fabrics that touch the skin must be natural fiber. En de stoffen die op de huid komen moeten natuurlijk materiaal zijn. Now we're all, I'm sure, very familiar with cotton as a natural fiber. En wij kennen allemaal wel katoen als een natuurlijke stof, But a word of warning. kleding. Cotton is one of the most sprayed crops, so when you buy cotton, you must wash it first. Maar een waarschuwing is, katoen wordt het meest bespoten, dus als je dat koopt moet je het eerst wassen. And I'm sure the sun does shine sometimes in Holland. En ik weet zeker dat af en toe toch de zon schijnt in Nederland. And the best way to dry your clothes is outside, En de beste manier om je kleren te drogen is buiten, aan de lijn. because the sun purifies. Want de zon zuivert. The other natural fibers are modal and viscose and rayon. De andere natuurlijke stoffen zijn modaal en viscoos en rayon. Now, it is true that even though these three fabrics are made from wood, Deze drie stoffen zijn van houtpulp gemaakt. and the wood is softened with chemicals, En het wordt dus zacht gemaakt door chemische stoffen. it's just like the cotton. You got to wash them, put them out in the sunshine, and that will detoxify from those Dus het, chemicals. net als katoen, je moet ze eerst wassen en buiten laten drogen. En dat zal dus de gifstoffen doen verminderen. And so the natural fibers should be what touches the skin. Dus wat je op je huid brengt, hoort van natuurlijk materiaal te zijn. The viscose is actually made from bamboo. Viscose is eigenlijk van bamboe gemaakt. And there is a brand En er is een merk that sells a lot of viscose clothes, kledingmerk wat veel kleding van viscose verkoopt. and it's called Booty. En dat heet Booty. And I know now you just Google that. Je kunt dat googlen. I'll tell you a funny story about it. I was in Idaho in America 2 Grappig years verhaal. ago, Ik was 2 jaar geleden in Idaho in de Verenigde Staten. and I went into a shop called Trader Joe's that has all natural foods and everything. Oh ja, en ik ging in een winkel, een natuurwinkel met Trader Joe. And they had a big stand of booty clothes. En ze hadden daar een kraam met booty So kleren. it's underwear, t-shirts, leggings. So I bought heaps. Ondergoed, t-shirts, van alles. Some from my daughters. En ik heb heel veel gekocht voor mijn kinderen. I went back to where I was staying and I'm taking the packaging off. En ik kwam in mijn logeeradres en ik haalde ze uit de verpakking. And the fine print said, made in Australia. En de kleine letter stond dat het uit Australië kwam.
So that's booty. Dat is booty. So there's lots of alternatives today. Er zijn heel veel alternatieven vandaag. It's just beginning to read your labels. Dus het is belangrijk om labels te lezen. But the skin can be healed. Maar de huid kan genezen. We've seen it heal many times. We hebben dat heel vaak gezien. And as you can see by what I've shown you, there's a time factor. En waar het al over gehad hebben, er is een tijdsfactor. It doesn't heal overnight. En het gebeurt niet in 1 nacht. But the good news, you can get instantaneous release with the ice. Maar het goede nieuws is dat je meteen verlichting krijgt door ijsgebruik. Because if you scratch, it will take much longer to heal. Want als je krabt, dan zal het veel langer duren voordat het geneest. And on page 127 of the Ministry of Healing, En op pagina 127 van het boek De Weg tot Gezondheid, pagina where 97 this formula is outlined, waar dit nader besproken wordt, she also says that the use of natural remedies requires an amount of care and effort that many aren't prepared to give. En daar staat ook dat het gebruik van natuurlijke middelen tijd en doorzettingsvermogen vergt, waar niet veel mensen bereid zijn het te geven. And there's a poem going around at the moment called Choose Your Hard. Er is een gedicht wat tegenwoordig populair is Volg je hart. Psoriasis is hard. Oh, choose your hand. Hard. Je hart, oh ja. Volg je hart. H-A-R-D. Ja, oké. Hard. Oh, het is moeilijk, ja. Choose your Must be time for sleep. Choose your hard. Psoriasis is hard. Psoriasis is moeilijk. It's hard stopping these foods. Ja, het is moeilijk om dit te stoppen. It's hard having to ice the itch every 2 hours. Het is heel lastig om elke 2 uur met ijs je jeuk tegen te gaan. Choose your hard. Ja. Kies. It's not Choose your easy. heart. Kies het moeilijke. Het is niet makkelijk. But I talk to people who've been suffering from this for 20, 30, 40 years. Maar ik heb met mensen gesproken die hier last van hadden, wel 20, 30 of 40 jaar lang. And it was hard stopping the drugs. En het was moeilijk om te stoppen met de medicatie. It was hard stopping their favorite foods. Het was moeilijk om te stoppen met hun favoriete voedingsmiddelen. It was hard having to drink more water. Het was moeilijk om meer water te drinken. It was hard having to go to the freezer every 2 hours and get the ice. Het was ook lastig om elke 2 uur ijs te halen uit de vriezer. But as the man from Saudi Arabia said, Maar zoals die man uit Saudi-Arabië vertelde, he said, I'm free. ik ben helemaal verlost. He said, it's like I've been in a prison for 40 years. Het is alsof ik in een gevangenis zat 40 jaar lang. He said, I'm free. Ik ben verlost, vrij. If you've ever read stories, and I love reading people's stories, Als u wel eens verhalen hebt gelezen, en ik hou van het lezen van verhalen, of people who've escaped from concentration camps, van mensen die dus een uit de concentratiekamp ontsnapt zijn. it was hard, Het was moeilijk, but they're free. maar ze zijn vrij. And that is the message that God has. It's a message of freedom. Ja, dat is de boodschap die God geeft. Het is een boodschap van vrijheid. And one of the first things Jesus read when he began his ministry En een van de eerste dingen die Jezus las toen hij met zijn bediening begon, he read an Old Testament passage that talked about setting the captives free. hij las uit een deel van het Oude Testament en het ging over de gevangenen vrijlaten. And we see many people freed from debilitating illnesses by implementing these simple things. En wij zien heel veel mensen verlost worden door verzwakkende ziektes. But remember, sometimes we just need patience. Maar vergeet niet, we hebben ook geduld nodig.
Once you've done the right thing, you're on the road to recovery. Ja, als je het goede doet, dan ben je op de weg van genezing. So I'd like to thank you again for your attention. Ik dank u voor uw aandacht. And I look forward to seeing you tomorrow night. En ik kijk uit naar u morgenavond. And you'll be even more sparky tomorrow night. En morgen bent u helemaal weer verfrist. Because now you're breathing through your nose and drinking more water. Want nu ademt u door uw neus en u drinkt meer water. Ja? Even 2 mededelingen nog vanaf mijn kant. Morgen om 1 uur voor de volgende lezing